seul Glorie et aan de unique. Heer, Hij de enige. Amen, amen, amen. Halleluja, amen, amen. Que Dieu bénisse. En de Heer ons zegenen. Tu peux prendre ta place. We kunnen onze plaatsen nemen. Nous sommes dans la maison de notre Père. We zijn de huis van onze Heer. Je vous souhaite tous, soyez les bienvenus. Ik groet jullie allemaal welkom. Je bénis le Seigneur pour que tu sois là. En ik zegen de Heer dat u hier bent. Malgré mon corps est fatigué, mais mon esprit est très fort. Ondanks dat mijn lichaam moe is, is mijn geest heel erg sterk. Alléluia. C'est un thème qui est tellement profond. Het is een hele diepe thema. J'avais dit qu'aujourd'hui je vais exhorter. Ik had gezegd, vandaag zal ik onderwijzen. Je vous dis vraiment que le Seigneur a insisté que je parle avec ce thème. En de Heer wil echt dat ik spreek over dit thema. Mais je crois bien que même plus tard on peut le continuer. Maar ik geloof dat we in een andere tijd nog verder kunnen gaan. Alléluia. Amen. Bon, on fera de notre mieux de parler même quand même le nécessaire. We zullen proberen om het belangrijkste te zeggen. Je vais parler sur le principe de l'honneur Ik zal spreken over de principes van het eren. ou sur l'honorabilité. Je ne parle pas comme nos députés qu'on appelle les honorables à Kinshasa qui ne sont pas des honorables. Ik spreek niet zoals leiders die in Afrika zijn. Le respect Het respect qu'on donne à quelqu'un die we geven aan iemand. par rapport à une tâche qu'il joue dans la vie. Of aan iets wat hij doet in het leven, een taak. Vous savez, il y a des fois, et le dimanche, j'ai parlé sur la perception, Er zijn zondagen geweest waar ik heb gesproken over sur verschillende dingen. l'imagination. Over het inbeelden. Je vous avais dit clairement que Dieu, c'est pas un Dieu qui travaille seulement bien, mais va comme ça. Bien, Ik had gezegd, de Heer werkt niet zo, maar hij moet iets doen. Quand il appelle quelqu'un, Wanneer hij iemand roept, c'est pour accomplir un but qu'il a mis dans sa vie. het is om het doel te bereiken wat in zijn leven is. Et c'est pour cela que Dieu nous appelle. En daarom roept de Heer ons. Ga niet te snel lopen met de Heer. Dus niet zomaar snel lopen. Maar de Heer heeft een bepaalde doel te bereiken met ieder van ons. Et tant nalobaki likambo Abraham, Nzambe fala pesa ye elilingi moko na kati ya motune po ayeba oyo akozala na plus tard. Toen ik sprak over Abraham had ik uitgelegd dat hij een beeld moest zien in zijn hoofd, dat hij moest inbeelden om te zien wie hij morgen zou zijn. Depuis que l'Éternel avait fait sortir na libanda, sinds de Heer hem buiten had gebracht en dat hij hem naar boven liet kijken, het was een onderwerp van gebed voor hem. En op dat moment had hij een gebedspunt om te bidden. Maar vandaag bidden mensen zonder een droom. Le but de salaki aussi que Joseph asumukate parce que ebaki ke makamunzamba lobaki pona ye. Het reden dat Jozef niet ging zondigen was omdat hij wist wat God had gezegd tegen hem. Akokai ko sabiza na ngote parce que ayebi ke soki honorer nzambe nzamba ko honorer. Hij kon niet meer spelen want hij wist als hij de Heer zou eren, zou hij geëerd worden. La Bible dit, Dieu dit, celui qui m'honore, je l'honore. De Bijbel zegt wie mij eert, eer ik ook. Il y en a tant de questions par rapport à ça. Er zijn heel veel vragen daarover. Comment honorer Dieu? Hoe kunnen wij God eren? Est-ce que ma vie honore Dieu? Of eert mijn leven God? Je suis au-delà des titres pastoral, bishop et tout ça. Het gaat me niet per se over de titels. Nous pouvons avoir tout ce que nous voulons, on peut donner le nom, ce que comme moi, j'aime qu'on m'appelle esclave, doulos. We kunnen allemaal genoemd worden hoe we willen genoemd worden. Moi j'aime être esclave. Ik hou ervan om slaaf genoemd te worden. Grâce à esclave de l'Éternel. Een slaaf van de Heer. Au lieu de chercher des titres, in plaats om titels te zoeken. Alléluia. Amen. Mais en dehors de toutes ces choses, maar buiten al deze dingen, il faut se poser la question, est-ce que j'honore Dieu? Moeten we de vraag stellen, eren wij God? Je vous donnais beaucoup de soutien, mais aujourd'hui je vais soutirer quelques thèmes. Vandaag zal ik spreken over. Dans la Bible, il se trouve que in de Bijbel staat il faut savoir honorer ton père et ta mère. Dat we onze ouders moeten kunnen eren. Que ton corps honore le Seigneur. Dat ons lichaam de Heer moet eren. Honore ton mari. En onze man. Et que l'homme honore sa femme.
En dat de man zijn vrouw eert. Honorez-vous les uns les autres. Dat we elkaar moeten eren. Il y en a tellement beaucoup, moi, je ne sais pas là où commencer. Er zijn er heel veel, ik weet niet waar te beginnen. Mais quand nous regardons notre façon de vivre, Wanneer we kijken naar onze manier van ou leven, notre façon de faire, of onze manier van doen, on pourrait se poser une question. dan kunnen we een vraag stellen. Est-ce que j'honore mon ami qui est à côté de moi? Eer ik de persoon die naast me is? Nous avons tendance à montrer aux gens que nous honorons Dieu. Vaak willen we laten zien aan mensen dat wij de Heere eren. Mais la Bible dit que si tu peux honorer Dieu que tu ne vois pas, comment tu bien aimé, tu n'honores pas celui qui est à tes côtés. Hoe kunt u niet uw naaste eren als u wel iemand eert die u niet kunt zien? Souvent nous avons la tendance d'honorer celui qui nous donne quelque chose. Vaak willen we iemand eren die ons iets geeft. Parce qu'il t'a donné. Omdat hij iets heeft gegeven. Alléluia. Amen. Est-ce que nous sommes vraiment déshonorables? Maar zijn we ook mensen die we echt eren? La manière dont tu sers le Seigneur. De manier hoe u uw God dient. Tu pourras dire que le Seigneur est fier de moi. Kunt u echt zeggen dat de Heer trots op u kunt zijn? L'Église a pris seulement le temps, bien aimé, de parler, bien aimé, comment montrer les gens, de chasser les démons, de tout faire. De kerk heeft tijd genomen om te leren aan ons hoe we demonen kunnen wegjagen. Il y a des petites choses qui fait que Dieu même quand il pense, il dit mais qui a fait ça? Maar er zijn kleine dingen die wij doen dat de Heer kan denken van wie heeft dat gedaan? C'est Zacharie. Wat is Zacharia? Il dit mais cet homme-là. Maar die man. Il m'honore. Hij eert mij. Il dit Gabriel, vas-y, va lui dire. Hij zei Gabriel, ga naar hem toe, ga hem Je me zeggen souviens de lui. dat ik aan hem denk. Parce que Dieu n'oublie jamais les bienfaits de quelqu'un. Want God vergeet nooit het goede wat de mens heeft gedaan. Bien-aimé, je dis que ik zeg, ce qu'un homme aura semé, wat de mens zal zaaien, il le moissonnera tôt ou tard. Zal die oogsten. Mais des fois nous ne comprenons pas. Maar soms begrijpen wij niet. Il faut qu'on arrive, bien-aimé, dat wij moeten begrijpen à honorer le Père. Hoe wij de Vader moeten le eren. Dieu qui nous a aimés tant. Mais je vous de donne Heer d'abord die zoveel van ons heeft gehouden. Lisons d'abord 1 Samuel. 1 Samuel. Est-ce que j'ai ce passage? Oui, je l'ai dit dans ma tête aujourd'hui. 1 Samuel chapitre 2, je crois bien. Hoofdstuk 2. Si je commence ici, je vais vous troubler. À partir du verset 29. Vanaf vers 29. Merci Seigneur, je ne me suis pas trompé. Ici, vous connaissez l'histoire de Anne. We kennen allemaal het verhaal van Anna. Anna qui a des difficultés. Anna die moeilijkheden had. Pour concevoir. Om te baren. Mais c'est une femme bien aimée qui a eu le temps de persévérer dans la prière. Maar het is een vrouw die doorging in het gebed. Jusqu'à ce que le Seigneur lui-même va ouvrir son ventre. Tot op een tijd dat de Heer zelf haar baarmoeder heeft geopend. Et elle va enfanter, elle va donner cet enfant dans le temple. Ze gaat baren en ze gaat dat kind brengen in de tempel. Mais quand elle va donner son enfant dans le temple. Maar wanneer ze het kind gaat geven aan de tempel. Mais Samuel va rencontrer un désordre dans les temples. Heeft Samuel wanorde in de tempel. Les gens qui servaient Dieu. De mensen die de Heer aan het dienen waren. Honoraient pas Dieu. Gingen de Heer niet eren. Mais pour naïe, zala qui TP sujet lo bakenonga na kuti bango bazus ba honora la bango nzambe tenga. Maar voor hem was het geen onderwerp om ook de Heer niet te eren. Mais les jeunes. Maar de jongeren. Samuel. De jonge Samuel. Azalaki toujours bien aimé na respect nzambe. Had altijd de respect tegenover zijn God. Aujourd'hui, beaucoup de gens, ils ont eu ce qu'on appelle des éducations bien aimée, une bonne éducation. Vandaag hebben mensen een goede opvoeding. Mais peut-être à cause de bien aimé d'un milieu. Maar misschien door een omgeving. Ils se sont donnés dans la pratique moko o ezalaki na kati ya libota na ete. Doen ze dingen die niet dat ze niet eigenlijk zouden doen. Mais c'est prophète Samuel. Maar deze profeet Samuel. Il avait déjà trouvé un désordre dans les temples. Had een wanorde teruggevonden in de tempel. Mais c'était pas une raison pour lui. Maar het was geen reden voor hem. À vivre na kati ya comportement. Om te leven in dat gedrag. Mais le respect en Nzambe. Maar de respect die hij had tegenover God. Azalaki nango tango nyonso. Had hij altijd. Soto ngota la penza o babengi natanga nanu définition ya
Als we gaan kijken naar de definitie van het eren. Het is een bepaalde respect. Ou considération pour quelqu'un. De manier hoe iemand neemt. Pour sa mémoire. Door herinneringen. Rendre hommage à ses qualités. Die zich laat zien door zijn kwaliteiten. À son mérite. Hoe hij het verdient. Amen. Hein? Ça dit que qu'on respecte mutu moko. Dus iemand anders respecteren. Il y en a des petites choses. Er zijn kleine dingen. Qui peut montrer que la personne ne t'honore pas. Die kan laten zien dat de persoon u niet eert. Ce sont des petites choses. Er zijn hele kleine dingen. Je vais mec, ça va. Ik ga hier, ik zeg alles goed. Maar ik kijk de andere kant op. Je lui salue. Ik groet haar. Mais je le regarde. Maar ik kijk haar niet eens aan. Est-ce que je l'honore? Eer ik haar? Qu'est-ce que la Bible dit? Wat zegt de Bijbel? Alors, au sein de ce temple, il y a Élie qui est sacrificateur. De Eli, de hoge priester. Et il avait deux enfants. Al twee Fini et kinderen. Ophiné, ils étaient là dans les temples. Ils servaient le Seigneur aussi in là-bas. de tempel en ze dienen de Heer daar ook. Mais la Bible dit que l'Éternel va envoyer un serviteur qui va dire: pourquoi foulez-vous aux pieds mes sacrifices et mes offrandes, et que j'ai ordonné de faire dans ma demeure? Et d'où vient que tu honores tes fils plus que moi? Ça que Dieu dit parce que Dat is wat God zei. Élie, Want Eli voyait les désordres de ses enfants dans les temples. De wanorde die de kinderen brachten in de Mais en tempel. aucun jour cet homme a pris le temps à hausser la voix. Maar op geen dag heeft deze man zijn stem verheft. Pour dire non dans les temples de Om l'Éternel. nee te zeggen in de tempel van God. Souvent nous tombons dans le peur que les gens vont nous haïr. Vaak zijn we bang dat mensen ons gaan haten. Nous laissons l'impudicité à l'église. We laten toe dat Nous overspel abandonnons la wordt tétidesse dans gepleegd in de l'église. kerk, koppigheid in de kerk. Nous laissons bien aimer toutes sortes de bêtises dans We l'église. laten heel veel dingen die niet Parce que la juist zijn personne doit toe quitter in de l'église, doit kerk. partir. Omdat de persoon dan anders Sinon ils ne vont weggaat. pas donner l'argent. Anders gaat die persoon geen geld Sinon geven. nous aurons des problèmes. Anders zullen wij problemen hebben. Mais bien aimé, il y a des conséquences dans toutes ces Maar choses. geliefd, er zijn oorzaken. C'est comme un parent Gevolgen. qui a peur de dire à sa fille Het is ou à net son als fils een ouder die niet durft te zeggen tegen quelque zijn chose kind. parce qu'il sait qu'il va se fâcher. Omdat hij weet dat hij boos zal worden. Mais si tu le laisses comme ça, Maar als u dat kind zo zal elle laten, va grandir mal, dan zal dat kind slecht elle va détruire opgroeien. ses études, En de studies son verpesten. éducation va être foutue. De opvoeding zal helemaal Mais plus verloren tard, la gaan. conséquence, c'est toi qui vas le payer. Maar het gevolg zal u betalen. Tu pourrais me haïr aujourd'hui, U kunt mij vandaag gaan mais je haten. souhaiterais que demain que tu penses à c'est un bon ami pour moi. Maar ik zou willen zeggen dat u in de toekomst kan zeggen Il dat me het een disait la persoon van mij. vérité. Het was de waarheid. Il m'a jamais laissé. Ze hebben me nooit gelaten. Malgré sa façon de dire. Op zijn manier Mais van praten. dis-moi, lui, il me disait la vérité. Que quelqu'un qui te flatte aujourd'hui Een persoon die u vandaag et slaat. demain ta vie est détruite, En dat tu peux morgen la je haïr toute ta leven vie. verpest is, kun je die persoon heel je leven haten. Nous aimons les gens qui nous flattent. We houden van mensen die ons nep eren. Et toi, tu te prends plaisir dans toutes ces choses. En u denkt dat u plezier kan nemen in dat. C'est pour ça que l'apôtre Paul va dire, est-ce que je dois faire plaisir aux hommes, aux hommes ou à Dieu? Daarom zegt apostel Paulus, moet ik de mens eren of moet ik God eren? Quand ton ami, ton frère fait quelque chose qui déshonore Dieu, Wanneer uw broeder of zuster iets doet wat de Heer ou son niet père et eert, sa mère, of zijn ouders niet tu eert, es là, bien-aimé, tu dois le u dire. bent daar, u moet het zeggen. Nous sommes là pour nous aider les uns les autres. We zijn hier om elkaar te helpen. Et c'est ça qui fait la force de la vie chrétienne. Et si les sacrificateurs, Hier de priester bien-aimé, honoraient ses enfants que Dieu, eerde de kinderen dan God. ils prenaient les femmes dans les temples. Hij nam vrouwen in Ils de tempel. mangeaient, bien-aimé, la viande qu'on offert à l'Éternel. Ze aten On de offrait les offers dieux. van God. Les offrandes, bien-aimé, ils prenaient cela. Ils faisaient n'importe quoi dans les temples. En ze deden wat ze wouden in de tempel. Et les pères voyaient toutes ces choses. En de vader zag alles. Et Dieu va dire, pourquoi foulez-vous au pied mes sacrifices? En de Heere zei, waarom maakt u misbruik van de D'où offers? vient que tu honores tes fils plus que moi? Waarom eert u uw zonen meer dan mij?
Tu verras une sœur qui demandait qui est passée à une bala. Kan iemand zijn die kan zeggen ik wil trouwen. De Heer kan ook geven. Er zijn heel veel dingen dat de Heer ons niet geeft, omdat hij alleen u wilt beschermen. Vaak als ik iets weiger bij jou spreek, als u wist de liefde, dan zou je niet eens huilen. Je hebt een mes vast, je denkt dat ik niet van je hou. Om het af te pakken. Want je gaat jezelf pijn doen. Je kan jezelf pijn doen. Wanneer je huwelijk hebt, in plaats om de Heer te eren, je begint meer uw vrouw of man te eren dan God. Hoe kan het zijn dat u hun meer eert dan mij, God? Hoe komt het dat u mij God weigert? De schepper. En dat u een schepsel meer gaat houden dan de schepper. Nous pouvons que prospérer selon l'état de notre âme. We kunnen alleen disposer we moeten onze harten goed klaarzetten. La Bible dit s'il nous a donné son fils unique. Want als hij zijn enige zoon heeft gegeven, qu'est-ce qu'il nous refusera? Wat zou hij dan anders weigeren? Hoe ik zeg dat ik rijk zou worden, dat ik geloof dat ik de financiën kan doen. Maar als hij weet dat de hoogmoed zal komen, zal hij even wachten met mij, zodat die hoogmoed weggaat. Als het er nog is, haal die hoogmoed weg. Geef het mij nog niet. Dat ik alles mankeer, maar niet God. Er zijn mensen die miljoenen hebben, maar ze hebben geen waarde tegenover God. Wij willen allemaal materialen. We willen zo groot zijn. Mensen die wij noemen in het politieke, als het misschien in een serieuze land zou zijn, hadden we het al lang al uit elkaar gehaald. Wanneer je luistert wat uit de mond komt, want het mond van een priester is dus hij kan niet zomaar dingen zeggen. Want het is een persoon die het volk vertegenwoordigt. Et celui qui est au parlement, c'est quelqu'un qui représente le peuple aussi. Il est censé être respectué parce qu'il y a tout un peuple qui l'a mandaté. C'est pour ça qu'on les appelle les honorables. Daarom noemen ze hun eervol. Vous comprenez? C'est pour cela. Mais cet homme qui est sacrificateur, représentant du peuple, il a honoré ses fils plus que Dieu. Afin de vous agresser des prémices et de toutes les offrandes d'Israël, mon peuple. 30. C'est pourquoi voici ce que dit l'Éternel. Le Dieu d'Israël, j'avais déclaré que ta maison et la maison de ton père marchera devant moi à perpétuer. C'est que Zanga Souka. Mais maintenant, dit l'Éternel, loin de moi, car j'honore celui qui m'honore. Omdat u mij niet heeft geëerd, de belofte is weg. Want u mij niet heeft gerespecteerd. Ik had gezegd dat je dit zou krijgen, maar degene die misbruik maken, de Bijbel zegt, de Heer zegt, dat hij iedereen respecteert die hem ook respecteert. Quelles sont la manière dont nous méprisons les Seigneurs? Wat is de manier hoe we de Heer de kant zetten? Nous savons que nos corps sont les temples du Saint-Esprit. We moeten weten dat onze lichaam de tempel is van de Heilige Geest. En dat we niet mogen leven hoe wij willen leven. Niet in de haat of boosheid. Maar wij doen het. Wij maken de Heilige Geest verdrietig. Uw lichaam is het tempel van de Heilige Geest. De Heilige Geest leeft daarin. U kunt het niet zomaar geven. Want u heeft God. Hij is in u. Hij wou niet leven in een huis dat gemaakt was
door een mens, maar hij heeft u gekozen. Que tu sois les demeures de Dieu. Zodat hij in u kan À l'époque, quand leven. Israël marchait, Dus in de tijd toen si Israël elle wandelen combat, was, als het on allait strijd was, chercher l'arche de l'alliance à Shiloh. ze gingen zoeken naar het ark Et in ils Silo. mettaient ça devant. En ze zetten het voor. Et les prophètes prophétisaient. En de Parce qu'il y profeten avait la présence. Parce profetiseerden. que l'arche Want de er was een l'alliance, aanwezigheid van de ça ark. représentait ce qu'on appelle Representeerde la présence active de Dieu. het actieve aanwezigheid van God. Que Dieu est au milieu de nous. Dat God midden ons is. Alléluia. C'est pour ça que vous voyez que l'arche de l'alliance en soi n'avait pas de problème. Daarom het ark zelf had geen Vous verrez probleem. que ces enfants, Want we zien hier de kinderen. en sachant réellement qu'ils méprisaient Dieu, Ze wisten dat ze de Heer niet aan het eren waren. dans le même chapitre, je crois bien au chapitre 4 ou bien 5, la Bible dit qu'il y avait un combat avec les Er was Philistins. een strijd met de Filistijnen. Ils sont allés chercher l'arche de En l'alliance. ze gingen zoeken naar het ark. Ils veulent aller combattre au nom de En l'Éternel. ze gingen de naam van de Heer La bevechten. Bible dit que bien aimé, quand ils De sont Bijbel partis, zegt, toen ze waren gegaan. Bake wana mama iya ba beta bango En ze ba hadden contre la arche de geslagen. l'alliance. En ze hadden alles afgepakt van hun. Mais l'heureux grave ba Philistin. Maar wat was het grote fout van de Bazu Filistijnen? arche de l'alliance. Ze hadden het ark Batiango devant afgepakt. devant Nzambe na bango abengo Dagon. En ze hadden het tegenover een God Mais Bible dit geplaatst. que na tongo ba yebo ba Maar in kuti. de ochtend kwamen ze en zagen Et ze statue wana ebukani efukami liboso ya dat die Dagon. status gebroken was en Bien dat aimé, vielen was aussi longtemps tegenover que de tu ark. portes Dieu, Totdat u peu de importe Heer les draagt. tonnes et le nombre de sorciers dans ta famille, Ondanks de quand demonen tu honores die Dieu, niet de ces Heer eert. sorciers-là se fléchiront les genoux Al devant die ton demonen corps. zullen knielen. Est-ce que vous m'écoutez? Begrijpt u Bakolo dat? ba nyonso balingi na Ze vie na zullen yo. alles zeggen wat Mais ze aussi longtemps willen. oza na kati ya korespecte Maar Nzambe, zolang u de Heer Nzambe respecteert, akofaire yo respecter devant bandoki ya zal famille de na yo. Ah, Heer tu n'as pas laten écouté? gerespecteerd worden Je tegenover dis uw que quand tu vijanden. respectes Dieu, Wanneer u God Dieu lui-même respecteert, s'occupe en sorte de que toi Heer tu sois zelf respecté devant les zorgt ervoor dat u gerespecteerd wordt tegenover Ah, vous uw respectez, vijanden. Ze zullen u respecteren. présence ya Nzambe ezalaki wana mpe De bapoli. aanwezigheid van de Heer was daar, lokano met ndenge alle nini verloren. totangaka nkombo ya yesu masiya me tozali toujours constitué. Hoe vaak noemen we de naam van God? engoloba te ke nkombo ya yesu masiya eza makasi Het wil niet te. zeggen dat de naam van Jezus Messias niet me sterk en attitude krachtig nini is. oza nango adoraka Maar in nzambe welke wana attitude bent u wanneer de eske Heer ozali aanbidt? kohonore ye Eert u hem? ye alobi anoraka Hij zegt hij zali ke eert. moto aza temple ya saint esprit De persoon die een oyo tempel azali is, korespecte die de Heer nzambe respecteert. nzambe aza na makoki De bandeko Heer na is ngai in staat ya kozwa yo en sorte ke devant om u te baennemi ya vi na yo nemen dat tegen bango dat uw nde babanda vijanden kotremble u beginnen Yo te trillen consentire le en dat côté. u niks zult bilobi voelen. c'est celui-là qui exerce nos mains au combat Hij zali ke betekent bitumba alles toe, dus die yo te strijd- me ye aswi maboko na U yo niet, maar hij neemt uw azali handen koexerce ngo na bitumba en hij gaat vechten voor u. maboko na yo Uw handen. nzambe moto akotilisa De Heer zult het lelo gebruiken. okende na gauche te kende na droite Vandaag gaat u naar links, maar naar rechts. yo oyebi te lelo En u weet omonaka etuse mo ele tia loboko boye U zit alleen maar iets aan Yo, uw zeg maar, hand dit is ook anders. een beetje kopen, moet Maar je u maar begrijpt doen. niet dat u in het geest iemand aan het slaan bent. obitune onatie boko boye U vraagt u Oh, zo je af, wat weet heb het. ik zo gedaan? U weet het niet. azo koexerce maboko na Maar hij yo is uw handen aan het gebruiken. Alléluia. Amen. obie basosola basosoli te bazwi su arche Ze hadden de ark genomen. babongisi dago wana batie wana Ze hadden hun standbeeld Loi ba ye nango. en bayokuta morgen kwamen kingo ze. Ze bakokuka zagen na dat u bakingo verbroken was. nalobi nzoko ozala nzambe wana ya solo bandoki na yo bakotikala éternele te parce que celui qui est en toi le plus grand que celui qui est dans ce monde parce que aussi longtemps que tu honores Dieu Dieu aussi t'honorera il ne sera pas toujours célibataire il ne sera pas toujours pauvre il ne sera pas toujours malade parce que celui qui honore Dieu Dieu l'honore. De Heer zal u eren. C'est ça le principe de l'honneur. Dat is het principe van eren. Quand tu vois une personne qui t'honore, Als u een persoon ziet die u eert. We gaan naar Congo, we zien als iemand die u goed heeft ontvangen. En u ziet dat hij in uw huis is gekomen. Hij zegt, nee, ik moet ook zoeken. Waarom? Hij heeft u geëerd. Het is een principe dat komt van God hemzelf. Hoe eert jij niet die persoon? Maar de Heer is daarmee begonnen. Respect die ik aan u geef. Als u mij ziet, zult u mij teruggeven. Ik zal niet de moeite doen.
Oyo, téléphone honoré. Nee, die persoon moet ik eren. En Nzambe pa ndengwana. En de Heer is ook zo. Toko kopie kama makambo ya We Nzambe. kunnen alleen dingen kopiëren van Maar soms God. zijn we te religieus. Het is God die ermee is begonnen. God respecteert wie hem ook respecteert. Spreekt over liefde. Oh, in de kerk is er geen liefde. Dus vraag, wat heeft hij al zelf al gedaan? Zodat de liefde kan heersen. En ik zie geen niks. De kerk heeft geen plafond. U houdt op een plafond. Wat heeft u al gedaan? Omdat u wil dat u ook geëerd wordt. Het is niet. Dan ziet mensen weggaan van de kerk. Omdat hij iets had en hij is hij gesteund geweest. Maar wanneer u gaat kijken in de schriften. Januari gaat door, niks. Maar die persoon wil ook geëerd worden. En u zegt, God, maar waar komt dit? Daarom ze gaan overal. Dus u ziet bij het rouwen dat heel veel mensen daar zijn om te steunen. Want die persoon kijkt niet naar hoe, wat, waar. Die personen zijn allemaal één kinderen van God. Het is een trots als mensen ook van u houden. Er zijn dingen die ik heel geweldig vind, die aardig. Om gehouden te worden en ook van iemand anders houden. Om gehouden te worden en ook van iemand anders te houden. U kunt alles hebben, maar als niemand van u houdt, dan is het jammer. Als geld mensen kon eren, dan waren alle mensen in de politiek in Congo. We gingen dan anders aan hun bedelen van nee, blijf hier, blijf hier. Ondanks het geld. Het is niet het geld dat iemand waarde geeft. Je zult zien een oudste broer. Maar je bent nog steeds een broeder in Christus. Je bent nog geen Pasen, maar ze zeggen we wachten op de Pasen van de familie. Want de Heer die in u is, hij kabbelt in u. De glorie is een bepaalde gewicht. Wanneer u de Heer eert, u krijgt ook glorie, dus het kabbelt. Dus het gewicht. U wordt wicht. U wordt zwaar. De persoon die loopt komt met de auto. We wachten op de Pasen. Want u bent aan het wegen meer dan het geld. U weegt meer dan het diploma. Wanneer u met God bent en u eert God, dan een persoon die knielt tegenover God, zullen zijn vijanden ook knielen. Amen. Als we willen slagen in deze kerk, dan wil dat mijn kinderen mij ook respecteren. Maar ik wil hun ook respecteren als een principe. Als hun mij niet zullen respecteren, dat is hun probleem. Wacht niet tot een ander begint, doe het. Als u het doet en die persoon begrijpt het niet, blijft diegene die positie. Dan toen Jezus aan het vragen was, wie zegt u dat ik ben? Wat zeggen ze over mij? Wie ben ik? En sommigen zeggen u bent de Messias. Maar toen Peter zei u bent de Messias, hij zei, u heeft de openbaring. Geef me Jezus heeft het gedaan. Hij heeft de 11 gelaten en heeft alleen Petrus beantwoord. En hij zegt, ja, u heeft de openbaring. Die openbaring. In die openbaring zal ik mijn kerk bouwen. U helpt en niemand houdt van mij. Doe wat u moet doen. Ook al houden ze niet van u. Maar u heeft al iemand die u kunt omhelzen, het is al een plezier. Zoals u heeft al iemand die van u houdt, is genoeg.
Un jour, le passé, Tati prêchait à l'église à René. Een keer was het dat hij ging spreken. Il n'y a pas de l'amour, il n'y a pas de l'amour. En zei, er is geen liefde, er is geen liefde. Une blanche, une femme blanche qui était dans son église. Een blanke vrouw zei, Tati, toi tu connais l'amour. kent u liefde? Vous disiez toujours l'amour. U zegt altijd liefde, liefde. Et tu dis ici que non, les chiens, il y en a des gens qui aiment leurs chiens plus que les hommes. Er zijn mensen die zeggen dat ze meer van de honden houden dan Tu van peux de me mensen. critiquer, mais mon chien ne me critiquera jamais. U kunt mij bekritiseren, maar mijn hond zal me niet bekritiseren. Ik keek die vrouw aan. C'est comme si quelqu'un qui s'oppose à moi, mais alors en réalité. Het is een persoon die, het lijkt alsof hij tegen me staat, maar het is wel een realiteit. Alléluia. Quelqu'un qu'on aime bien. Een persoon van wie u houdt, moet ook geëerd worden. Si nous voulons vivre une puissance à l'église, Als we het willen ervaren in vous de avez kerk, tout een bepaalde focalisé sur kracht. la prière. We zijn allemaal gefocust op het gebed. Bien-aimé, Ik kan mijn vrouw negeren, uitschelden, doen wat ik wil. Ook al bid ik zo erg, de Heer zal mijn gebed niet aanhoren. En dan zij gaat huilen. Maar ik ben bidden. De Heer ziet als een comedie. Parce que tu dis autre chose, tu ne peux pas vouloir quelque chose et soit Want u kunt niet. Nous parlons sur We honor praten Dieu, over de le Heer principe de eren l'honneur. en de principes van het eren. Nous devons s'honorer. We moeten elkaar eren. Marguerite, na séparation, il n'y a pas de Ik hou ervan, als u komt, u maakt u zorgen dat de tafel goed is. Je te demande d'abord faire ça. Maar ik vraag, doe het eerst ook bij uw man. N'ayez pas des assiettes là. Ga niet alleen borden hebben voor uw bezoek. Maar de pastor moet zitten en moet voelen van, ik zit aan tafel. Daarom die vrouwen, ze gaan misschien een citroen van 1 euro kopen. En ze zijn uw voeten aan het doen. En ze praten al die dingen alleen om u te behouden. Maar u, om het te doen, u ziet dat u geen tijd heeft. Maar diegene doet het, hoe heeft hij tijd? Dat is ere, dat is het respect om degene te behouden. Maar u doet het uit liefde. Laten we de mannen eren. Yala basi musuba kanisa mbala bonge nemi mukolo wafuta ka kinde sibila akubika na kanda kanda yimo po yibiga otu na yimo mambo honorer ton nom. Eer elkaar. En ik ben niet akkoord dat de man zijn ding doet, de vrouw zijn ding doet. Het is gewoon beter in een huwelijk dat jullie samenbrengen. Als u weet dat de andere wel een flat aan het bouwen is en de andere doet het niet. Je ziet het alsof het niet van u is. Maar als jullie samen zijn en jullie respecteren elkaar. Als u vooruit gaat, is het goed. Alléluia. Amen. Cet homme honoré, bien aimé. C'est ainsi je dis que quand tu as la présence de Dieu, même devant les sorciers, zelfs tegenover je vijand zit er niks toe. De Heer zal zelf voor zorgen. Amen. Amen. La prière est incontournable. Mais la prière avec le respect de Dieu. Het gebed met respect heeft meer effect. L'homme qui craint Dieu, een persoon die de Heer eert. Het is een begin van wijsheid. Amen. Amen. Il faut d'abord bien respecter Dieu. Je moet eerst God kunnen respecteren. Respecte ton frère qui est à côté. En respecteer elkaar. Alléluia. Amen. Honore ton Père Céleste avec tes offrandes et tes qualités. Bible dit que toujours dans le Proverbe chapitre 3. Je vais prendre le deuxième et puis on va arrêter. Les autres on les continuera après. Les pasteurs sont là, ils peuvent continuer. Proverbe chapitre 3, 9. Honorer l'Éternel quoi? Avec tes biens, avec les premiers de tout ton revenu. En er zijn sommige mensen wanneer bij dit punt komen dat het heel verwarrend is. Mensen eren alleen God vaak in gebed. Maar wanneer we God eren met onze goederen, met alles wat wij hebben,
Liever niet. Alléluia. Amen. David l'a bien comprise, bien-aimé. David had het heel goed begrepen. Et il a tenu la mettre en pratique en refusant une offrande alléchante que les Égyptiens l'ont voulu le donner. Il dit que non, je ne peux pas avoir intérêt pour bâtir un hôtel. Quand il a voulu bâtir l'hôtel à Dieu, Toen hij het hotel wou bouwen voor God, David dit non, non, non. David zei nee. 2 Samuel chapitre 24. Il n'a pas voulu prendre quelque chose de gratuit pour Hij wou niks gratis geven aan God. Il dit non, non, non. Hij zei nee. Nederlanders zeggen zoals gratis is gevaarlijk. David had zoals eerder begrepen dan ons. Alléluia. Amen. Et la Bible dit ceci. En de Bijbel zegt. Joab et Abisha poursuivirent Abner et le soleil se couchant quand ils arrivèrent au couteau d'Amman et qui était en face de Kisha sur le chemin du désert de Gabon. Les fils de Bajé se rallièrent à la suite d'Abner et formant un corps, ils s'arrêtèrent au sommet d'une colline. Je crois pas que c'est ça. Quand il y avait la peste, Toen pest was, quand il y avait la peste, David a voulu faire l'autel à Dieu pour demander pardon à Dieu. Et on l'avait proposé en ze hadden voorgesteld qu'on le donne ce qu'on appelle intérêt pour bâtir l'autel à Dieu. dat ze hem iets gaven om een hotel te David a dit, bouwen je voor ne prenais God. pas quelque chose de gratuit, il faut que David tu zei, me ik donnes zal en niks argent. gratis Attendez, je vais vous aannemen. remettre ça. Amen. Amen. Je vais revenir avec ça. Ik zal daar terugkomen. Honore-tu Dieu avec tes offrandes telles que tu es là. Eert u uw Heere met uw offers. Si David a évité de prendre quelque chose de gratuit, Als David zelfs niks gratis wil aannemen. il dit ceci, non, je ne vais pas l'acheter de toi à prix d'argent, mais je n'offrirai point à l'Éternel mon Dieu des holocaustes qui ne me coûtent rien. David acheta l'air et le pain pour 50 cycles d'argent. Alléluia. Amen. David l'a acheté avec l'argent. David had het gekocht met geld. Parce qu'il n'a pas voulu prendre quelque chose de gratuit. Want hij wil niks gratis aannemen. Bien-aimé, écoutez-moi. Geliefde Tu ne luister. peux pas offrir à Dieu quelque chose qui n'est pas bon. U kunt niet zomaar iets offeren aan God dat niet Mais goed nous is. devons offrir à Dieu des choses qui sont bien aimées d'une. Maar we moeten offeren aan God iets wat eervol is. Alléluia. Amen. Alléluia. Sinon, ça va me distraire, s'il vous plaît. Ça veut dire que, il dit, non, je vais l'acheter de toi à prix d'argent. Hij zegt, nee, ik Je zal het n'offre niet point kopen. à l'Éternel mon Dieu des holocaustes qui ne me coûtent rien. Et David acheta l'air, le blé pour 50 cycles d'argent. Et c'est là où il a bâti l'autel à Dieu. Parce que David n'a pas voulu prendre quelque chose de gratuit. David wil niks Maintenant, ma gratis question est nemen. celle-ci. En Honore dat tu is zijn Dieu vraag. par tes Eren wij offrandes. God met onze Quand tu donnes tes offers. offrandes, Wanneer we onze offers geven, est-ce que tu honores Dieu? eren wij God. C'est ça ma question. Dat is mijn vraag. Est-ce que tu honores Dieu? Eert u God? Malachie chapitre 1, verset 7 à 8. Maar dat is hoofdstuk 1, vers 1 tot en met 8. Vous offrez sur mon autel des aliments impurs. Et vous dites, en quoi t'avons-nous profané? C'est en disant, la table de l'Éternel est méprisable. 8. Quand vous offrez un sacrifice, une bête aveugle, qui n'a pas de valeur, qui est déjà aveugle, ne c'est pas mal quand vous offrez une boiteuse ou une infirme, ne c'est pas mal. Offre-la donc à ton gouverneur. En zegt hij, we komen met slechte dingen op de offer aan God. Dingen die voedsel die minderwaardig zijn. Muntjes. Geef dat aan uw gouverneur. Die niet goed loopt. Dan zal je wegjagen.
Beaucoup de gens profitent dans cette principe. Quand Heel veel mensen profiteren les uit gens dit donnaient dans le principe. temple, Jésus était debout. Toen mensen gaven in de tempel, Et il y Jezus avait une stond femme op. qui a donné comment une pièce. En er was een vrouw die een muntgeld had gegeven. En mensen zeiden van het maakt niet que uit. cette femme avait seulement ça. De Heer zag dat ze alleen maar Et dat elle avait had. donné ça de bon cœur. En ze heeft dat gegeven met een goed hart. Jésus a dit que c'est elle qui a donné plus. En de Heer zei, zij heeft het meest Parce que gegeven les dan autres de ont donné rest. comme Baptiste, Want sommigen geven hij om te laten zien. Maar hij gaf met zijn hart. Parce qu'elle a honoré Dieu. Want ze ging de Heer Elle eren. a pris ce qu'elle avait fait. Ze had genomen wat ze had. Ça va, il y a des fois vous me connaissez pourquoi je ne prêche pas cela dit. Même si je vous prêche cela, Ook als ik spreek over het offer. je sais déjà l'Europe a des problèmes par rapport à donner. Ik weet dat Europa moeite heeft met geven. Mais je vous le dis maintenant par rapport à cet enseignement. Maar ik zeg, door middel van Tu dit peux honorer onderwijzing, Dieu même par tes revenus. u kunt God zelfs eren door verschillende manieren. Mama Zola, vous qui partez à Kinshasa, quand vous partez avec des habits, Als n'allez je pas naar seulement Congo donner des gaat, gens, ga niet des alleen maar habits qui sont mensen déjà geven usés. Non. kleren die gebruikt zijn. Of geef iets wat u heel veel van Souvent on houdt. donne seulement ce qu'on a utilisé. Vaak geven we dingen die we al Mais gebruikt donne hebben. quelque chose qui peut te faire du mal au fond de l'eau. Geef iets wat u misschien pijn zult doen. J'ai rencontré quelque chose, je devais voyager, mais Ik quand zou j'achetais les trucs, gaan reizen en ik ging dingen kopen. et à chaque fois que je recevais un En visiteur, elke keer als ik een bezoeker j'entends kreeg, comme quelque chose dans mes oreilles. ik hoorde steeds in mijn oor, ga iets pakken, geef. Als ik zeg de dingen die ik heb Je le gegeven, fais, je ne savais maar pas. ik heb het gedaan, ik weet zelf niet eens waarom. Ce n'est qu'après que j'ai compris. Het is pas daarna dat ik had begrepen. Il y avait déjà quelque chose qui devait réellement s'élever contre moi. Dieu Want er was er iets wat tegen mij zou je staan, maar de payais Heer déjà heeft les het prix sans que je le geweigerd. sache. Quand je faisais cela, Toen ik dat acte aan het doen was, dat handelde même ik. des fois ma femme ne me comprenait pas. Parce Soms que begreep moi, mijn la vrouw commandant niet. venait hier. Want ik kon bestellen en Maar het dan kan je komt, ons- maar ik geef het weg. Au gros bazar, fou bébé. Je kunt zeggen, klopt er wel iets? Et le royaume ligi, donc Iets wat u van houdt, u geeft het weg. bien aimé. Geliefde, Sokoza mutu moko. als u een Oyebi mens bent, kofri pa bato kokufa nzala te. dat u weet hoe u aan anderen kunt geven, zult u nooit honger lijden. Kokufa nzala te. Zult u nooit honger lijden. Nzamba kutikaka yo te. De Heer zult u niet laten. La main qui donne ne s'appauvrit pas. Een hand die geeft, zal nooit armoede kennen. Mais nous avons bien aimé, il y a des fois, bien aimé, pourquoi quand on fout à ça les arabes? Maar om een zaal te betalen is altijd een probleem. Mais nous avons l'argent. Maar we hebben het wel. Mais tu dis que j'honore Dieu. Maar u zegt, u eert God. Poto sonore biso na biso kaka. Om Poto elkaar niet te matanga kaka eren. 10 euro oyo. Om misschien 10 euro aan elkaar te geven. Ook het ademen komt van God. In de ochtend zijn mensen gestorven, maar de Heer heeft u beschermd. De Heer zegt, eer hem met alles wat u heeft. Er was iemand die zei, er zijn mensen die 30.000 ontvangen, maar ze verbergen het ondanks dat. Het is van hun. Moet ik een boodschap van maken? Nee. Het is normaal. We kunnen niemand forceren om te geven. Mais ce que nous voulons, Maar wat wij on willen, arrive à honorer Dieu. is dat wij de Heer gaan eren. Il y en a même des gens qui prient dans les églises, En zoals mensen die mais qui bidden envoient in de l'argent kerk, chez leur prophète. en die hun geld opsturen in een profeet C'est comme ergens si tu manges anders. à McDonald's Het is et alsof je tu pars McDonald's payer bien aimé eet, à maar je KFC. betaalt Même KFC à naar boire. KFC. Zoals KFC zal weigeren om het aan te nemen. KFC à boire, non? KFC zal zeggen nee. Oh, on est là, McDonald's. Ik had gegeten bij McDonald's, ik kom hier betalen. Zo werkt het niet. Honore Dieu avec ton temps. God met uw tijd. Comment tu partages ton temps avec Hoe Dieu? verdeelt u uw tijd met God? Nous avons payé sur 24 De Heer heeft u 24 uur gegeven.
Maar 23 uur lang, u doet alleen maar domme dingen. Voor 1 uur om te geven aan God begint u altijd te slapen. Dus ook 1 uur om te geven voor gebed. Oh, hij doet veel te lang. Hij doet echt lang. Maar hoe was uw dag gisteren? U heeft alleen theater gekeken. Netflix, u was moe geworden. Instagram, moe geworden. U heeft gedanst alleen, u bent moe geworden. U begon te vragen, hoe moet ik nu doen? Laat me even wat zoeken. Bent u thuis? Ik kom even langs. Maar sinds in de ochtend heeft u niet eens de Heer kunnen bedanken. Of u heeft niet eens de offer van tijd gegeven aan God. Alleen uw tijd. Als u tijd niet eens kan geven. En geld. Een persoon die geld domineert. Wordt altijd gezegend. Want geld kan iemand veranderen. Als geld komt. God, wanneer u mij zult geven, zal ik het goede doen. Maar wanneer het komt, zegt hij, oh God, begrijp mij. U wilt dat God u begrijpt. De Heer kijkt niet naar hoeveelheid. L'honneur que tu lui rends lorsque tu le fais une offrande. Maar op de manier hoe u geeft, hoe u eert. Hij kijkt niet naar het geld. Waarom lukt het niet om tiendes te geven? Waarom? Tu sers Dieu à l'église. U dient God hier in de kerk. Maar het lukt niet om een tiende te geven. Dan eert u God niet. U werkt. U heeft nooit een tiende gegeven. Het is geen hoogmoed. Maar ik heb geleerd om te geven ook aan anderen. U moet weten hoe u ook kunt geven aan anderen. Heeft u een keer al 100 euro gegeven terwijl dat het enigste was? U ziet het probleem die diegene heeft. Laat me gewoon alles geven. Alléluia. Il faut le faire. U moet het doen. Soms moet u heel sterk zijn in geloof. Malachie 3, 10, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées. Et vous verrez si je n'ouvrirai pas les écrits de ces. Pas pour les autotisards. We gebruiken het niet, dit vers. U ziet hier de pastors. U ziet het is al goed. Hij is al goed. Geef, maar kijk niet naar hem. Maar kijk wat God aan u ziet. Als u kunt geven aan de mens en u verwacht de zegening van het persoon, u zult gaan huilen. Geef aan de huis van God. En zeg, ik verwacht het van God zelf. Heer God, we bidden veel, maar er is altijd financiële problemen. Waarom bidden we dan? Wij bidden heel veel in dit kerk. Gefeliciteerd. Het is een geestelijke leven, dat weet ik. Het geestelijke is wat anders. Geld is ook wat anders. Salomo had wonderen gekend. Hij had zoveel gegeven. En de Heer was naar beneden gedaan. Toen er overvloed was. Noah had aan God geofferd. En de Heer had verklaard. Door uw offer zal ik niet meer mensen doden. En hij heeft hier het symbool. En zie hier het regenboog in de hemel. Uw offer kan uw ziekte laten stoppen, uw verdriet laten stoppen. Maar je moet het doen met een goed hart. Wanneer u het doet, bid ervoor. Zeg God, ik doe het voor dit. Seulement parce qu'il y a eu des gens qui sont venus utiliser le peuple de Dieu pour s'enrichir. Mais en réalité, les offrandes sont bibliques.
Malheur à ceux qui utilisent le peuple pour Maar s'enrichir. jammer voor de persoon die het gebruikt On om est aussi rijk de te s'occuper de worden. ces peuples-là, rien. Ils sont pris là dans leurs Ze zijn problèmes. daar nog steeds in hun problemen. Ils roulent bien, mais ils veulent encore entrer dans la politique. Qu'est-ce que vous avez? Dieu même qui va bénir. Bon, ce maintenant qu'on a bon jamais, mais vous rentrez sur la politique pour le gagner. Maar waarom gaat u weer naar Vanité de politiek? vanité. Er zijn dingen die zullen vergaan. Bien aimé, Dieu bénit. De Heere zegent. Toutes les gens qui ont mis Dieu en épreuve avec leur argent. Alle mensen die God Il y en a des gens qui achètent même des maisons pour l'église. Mensen hebben zelfs huis gekocht voor de kerk. Wij in Europa denken dat wij goed zijn in Comment nous sommes en Europe, kleren. nous n'arrivons pas à acheter même des salles? Maar hoe kan het zijn dat we in Europa zijn Parce die qu'on deze se voit zaal kunnen déjà, komen? on a déjà l'imagination que Want we toi, hebben pauvre, toi, inbeelding van dat pas, wij toi. arm Ce que zijn nous en dat we pensons, niet c'est ça. kunnen. Wat wij denken, L'homme dat est is le het. fruit de ses pensées. Wij zijn de vruchten van de gedachten. Ce que tu reçois ici en Europe est plus Wat que je même hier ce qui sont en ontvangt Afrique. is als meer dan wat mensen in Afrika ontvangen. C'est pour ça la première fois je donne toujours ce témoignage. Dat Quand is je altijd fais die sortir getuigenis. 2000 euros pour qu'on achète Toen ik des instruments 2000 à heb l'église. genomen om instrumenten te kopen in de Mon kerk. caméra autour d'un gabi, Iemand au kwam neuf naartoe. église bien au. Heeft u het au geleend of heeft u gegeven? Vous savez pourquoi? Waarom? Pour Naïe Zalaki est Want voor hem was possible het qu'un pasteur donne 2000 onmogelijk euros. dat een pastor 2000 euro kan geven voor Parce que dans instrumenten. leur tête que c'est le pasteur seulement qui perçoit. Was het alleen maar de pastor. Un jour il y avait un problème ici, Er j'appelle was la een sœur, probleem. je prends l'argent, je le Bel de donne. zus en ik gaf geld. Au pasteur T, Au pasteur non, nee. Fona Kabelo. Qui t'a dit ça? Il y a aucun verset biblique qui Er is dit geen que enkele seulement c'est le versie pasteur zegt qui doit dat recevoir. alleen de pastor Non! moet ontvangen van D'ailleurs, c'est l'expérience qui bénit de l'inférieur. mensen. Vous comprenez? Begrijpen we dat? Mais on s'est abusé tellement le problème à We Mongo. hebben zoveel Et parce gesproken met het que probleem van God. toi tu ne restes pas comme ça. U zult niet zo blijven. Vous savez, on va parler Missama, je vais dire là. Vous savez pourquoi le frère Shadari donnait sa dîme chaque fois? Weet je waarom deze broeder elke maand zijn tiende Parce geeft? qu'il a prié bien aimé. Want hij heeft Au gebeden. Nigeria, les anglophones connaissent ces choses-là. Mensen weten dat. Ils connaissent les secrets, ça. Ze kennen het geheim. Et Nakam Wabiso va passer de lui, tu vas ça la dîme. En wij pastors kennen de mensen die tiendes geven. Et ça pour le enrichir. Het is niet om rijker te Ah, worden. ça va dire, tu vois, Jullie geven geen c'est tiendes, que c'est betalen pas voor les dîmes zelf. qui vont nous Dus enrichir. het wil zeggen, Mais het c'est is le niet principe tiendes, qui maar fait het en zijn sorte de que nous soyons principes comment. die ervoor Mais zorgen lorsque dat le we principe est gezegend bien zijn. Wanneer de appliqué, tu principes goed réussiras is dans ta gehandeld, zult vie. je slagen in het leven. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que je peux dire encore aujourd'hui? Non, je m'arrête ici. Je Ik- crois bien. Ik stop hier. J'avais promis que je ne serais pas long. Honore les pasteurs et les serviteurs de Dieu. Non, non, ça. Honore ton mari et ta femme. Eer uw man en Je vrouw. dis à une femme qui n'est pas avec nous. Ik zeg tegen een vrouw die hier niet is, hier, Arrivez à honorer ton mari, toi qui es là. zoek Il y a ervoor om quelque uw chose man qui me te dit, je dois eren. dire à une femme qui nous suit ici. Ik moet zeggen tegen een vrouw die ons volgt. Cette femme n'arrive pas à honorer son mari. Deze vrouw, het lukt niet om zijn man te C'est une femme eren. qui critique même son mari. Het devant is ses een amis. vrouw die zelfs zijn man bekritiseert voor Je zijn me dis de te vrienden. dire, si tu De Heer continues comme zegt, ça, als u zo doorgaat, il arrivera un moment où tu manqueras même des sous. er zal een moment zijn dat u dingen Tu zult auras des dettes jusqu'à la ontbreken. tête que c'est cet homme-là qui va t'aider pour U te zult payer encore. schulden hebben en die persoon Je zal dois u nog changer la meer routine. vernederen. U moet veranderen waar u bent. Honore ton mari. Eer uw man. Oui, je sais pourquoi je le dis. Ik weet waarom ik het Je zeg. crois que c'est l'Esprit du Seigneur qui me le dit. Het is de geest van God die mij stuurt om het Je te dis, maman, zeggen. honore ton Dieu, honore l'homme de ta vie. Ik zeg eer de man van Je uw sais que tu pries leven. beaucoup. Ik weet dat u veel Mais bidt. tu crois que réellement que quand en faisant ces choses-là, ton mari, Dieu Maar u denkt tu door ne zulke peux pas dingen honorer tes prières. dat de Heer u zult eren, maar dat Commencez gaat niet d'abord à zo. honorer celui qui est à tes côtés. Eer eerst degene die naast Et u Dieu va is. t'honorer. En de Heer zult u Est-ce ook qu'on va eren. acclamer le Seigneur? Kunnen we applaudisseren voor de Heer. On va se mettre debout, on va prier. We zullen opstaan en gaan bidden. We zullen gaan bidden. Je vous avais promis que je ne serai pas long. Ik had beloofd dat ik niet lang zal zijn. Dites à Dieu, Zeg tegen God, donne-moi la sagesse de t'honorer. geef mij de wijsheid om u te eren. D'honorer ma sœur qui est à côté de Om moi. mijn zussen te eren die naast mij De le is. respecter. Om te De respecteren. respecter mon encadreur. Om mijn begeleider te De respecter respecteren. mes pasteurs. Om mijn basis te Et j'arrive à respecteren. honorer ma femme. En dat ik mijn vrouw kan respecteren. Vous savez, je suis allé quelque part, Ik was ergens gegaan je devais acheter quelque chose. en ik moest iets gaan kopen. Alors,
J'entends un coup de fil, c'est madame qui appelle. En ik kreeg een telefoon en mevrouw belde. Zoek iets voor me. Je sors de ce magasin-là. En ik kwam uit de winkel. Maar zelf is klein. Maar voor haar 2 spullen. Maar ik had begrepen. Liefde is sterker dan de dood. Liefde is sterker dan de dood. Als u God eert met je leven, dan kan hij dingen doen. De vijand kan dingen doen, maar ze niet slagen. Wanneer u God eert, in wat wij doen als in service, hij ziet het. In de manier hoe u beschikbaar bent om te dienen. Hij zegt, jullie werk is niet voor niets. De Heer, wat jullie aan het doen zijn. Jullie kunnen problemen kennen, maar jullie problemen zullen jullie niet winnen. Laten we God eren. Laten we dingen van God respecteren. Zeg iets tegen God. Zeg God, help deze namiddag. Ik wil de houding hebben. Dat de principes geëerd worden. En dat ik mijn ouderen kan respecteren. God, help mij. Help mij. D'avoir ce cœur du respect. Om het hart te hebben van respect. L'honorabilité dans ma vie. Om eervol te zijn in mijn leven. J'arrive aussi à honorer mes enfants dans le ministère. Dat ik mijn kinderen in de bediening kan respecteren. Aide-moi, oh Dieu, que je sois un exemple dans ma famille. Help me om een voorbeeld te zijn in de familie. Tu es le Dieu véritable. U bent de ware God. Jésus a dit, Jezus heeft gezegd, je ne fais pas quelque chose sans que mon Père l'ordonne. Ik doe niks zonder het bevel van de akkoord van mijn vader. Hij wist hoe hij de Vader in de hemel kon Oh eren. Père, aide-nous encore cette God, année. help ons, Vader. Nous voulons honorer ceux qui sont tout autour de nous. Honorer nos enfants. Onze kinderen. Honorer le Père et le Mère et la mère. De ouders respecteren, le Père et la eren. mère, Père. Que les enfants qui sont dans cette salle Dat alle kinderen in deze zaal arrivent à honorer leur maman. de moeder kunnen respecteren en eren. Shabaokoya seke. Yamandolo koya sakababa. Lobala nzambe pesanga motema kokabela yo. Dus vraag aan God om je hart te geven om te Pesanga geven. motema ya konorer yo na mosolo Dat pe na u je mosolo hart kan geven om na te tango na geven ngai. met alles wat u Na heeft. reveni na ngai nyonso Met nzambe. alles wat u heeft. Bondela ndeko nanga bondela. Loba Bidgeliefde. nzambe. Zeg God. Nzambe na kokaka te kokabela yo. God, het lukt mij niet om u te geven. La main qui donne, c'est la main qui s'enrichit. Het hand die geeft. Mais la main Is qui ne een donne hand pas die sa rijk pauvre wordt en du een jour au hand die jour. niet geeft. Is een hand die elke keer armer en armer wordt. Oh Père, O Vader. bénis toutes les personnes qui payent la salle ici. Zeg ieder persoon die de zaal betaalt. Souviens-toi de leur famille. Denk aan hun families. Souviens-toi de leur travail. Denk aan hun werk. Souviens-toi, Seigneur, de leur santé. Denk aan hun gezondheid. Que leur sacrifice qu'ils donnent au Dat Dieu de offer die ze geven, produise au centuple, Père. dat het vermenigvuldigd kan Bénis leurs worden. entreprises, Zegen hun zaken. qu'ils reçoivent au centuple. Dat ze in vermenigvuldiging kunnen Je leur ontvangen. bénis. Ik zegen hun. Allez, récissez au nom de Jésus. Ga en slaag in de naam Vous van qui Jezus. donnez. U die geeft. Que les gens donnent les dîmes, Seigneur. Dat mensen Les actions de grâce, Père. actie van genade. Ce n'est ceux qui manquent le mariage, Père. Mensen die geen huwelijk hebben. Laisse que leurs offrandes brisent les chaînes. Laat hun offers alle kettingen Seigneur, c'est un verbreken. couple de sacrifices, oh Dieu. Nous croyons que Seigneur, les choses changera Dat aussi. dingen zullen Car veranderen. toi-même, pour sauver le monde, Omdat tu u t'es zelf- sacrifié pour U nous. heeft jezelf gegeven Voilà als la een raison pour offer. laquelle, Père, Daarom ziet u de nous reden disons merci à dat toi. we zeggen dank u Au nom wel. de In de Jésus-Christ. naam van Jezus. Amen. Amen. On acclame le Seigneur. We applaudisseren voor de Heer. Alléluia. Amen. Ma jeune, Jongeren, Kolo lobi, ba papa bazali banzambe ase. de Heer zegt dat de vaders de
zijn van beneden. Als u sterk wilt zijn in uw leven, dan moeten we weten hoe we onze ouders moeten eren. Onze ouders moeten niet mompelen. Luisteren we goed. Hoe heet u? Wat is je naam? Exaucé. Als u ver wilt komen, dan moet u uw moeder kunnen eren. Dat wil zeggen respecteren. Ze kan dingen weigeren. Het zal u storen. Maar het is niet om jullie pijn te doen. Maar het is voor jullie eigen bestwil. De persoon die zijn ouders eert gaat heel lang kunnen leven hier op aarde. Hebben we allemaal geluisterd. Als je moeder stuurt, je begint te mompelen. Je eert haar niet. Je gaat, maar je mompelt. Vooral mensen hebben een bepaalde term. Laat maar. Ja, laat maar. Wanneer u thuis bent, vergeet het niet. Er is gesproken om onze ouders te eren. Amen. Nous avons dit que nous aurons une petite réunion à la fin. We zullen een kleine vergadering hebben aan het einde. Je vais appeler les enfants qui ont des anniversaires. Ik zal alle kinderen voorroepen die jarig zijn. Avant ça, on donne d'abord les offrandes et puis on va passer. Voordat geven we de offers. Yeah.